Na je skiet draai Hoorcel en met de aanvoerders. Roel, wat vind je van de samenwerking en van de actie die we organiseren nationaal? Ik denk dat het wel een heel goed ding is. Dat is een relatief lidse vereniging. In deze tijd dat je net zoveel inkomsten hebt. Ik denk dat je dit nationaal oppakken kan, dat je daar wat cent mee ophalen kan, dat een goed ding is voor alle 4 verenigingen. Dat denken wij echt een mooie samenwerking. Halve, hoe bereidt u die voor op de actie? Ja, ik vind het net heel spannend natuurlijk. Het is gewoon even een baltje, een traapje. En zoveel mogelijk willen gaan als je dan was. Maar alles slaag je toch? Ja, zeker. Nou, we gaan natuurlijk altijd op het veld altijd de derbies. Dus die komen er de 30 sterk. Zo simpel is het. Voor de eerste paar meter, dus geen gescoord. Precies. Die slachtoffers. Hier in Friesland komen bij deze actie worden die belutsen. Zoals onze burgemeester Johannes, wethouder Pietje en assistent-scheidsrechter in het betaalvoetbal Erwin Seinstra. Voor alle mensen die nog net een lat kort had, dat zo'n 20 van januari is het nou mogelijk op deze mooie locatie om te zien hoe wij de bal hier door de staal paardje.